Goedemorgen lief mens en welkom bij de eerste aflevering van de Wegwijzer van het Hart. Ik ben Evelien Zwikker en ik ben eigenaar van Spirit in Motion, praktijk voor holistic life coaching en spirituele healing. De Wegwijzer van het Hart gaat over zelfaspecten van liefde. Met deze afleveringen wil ik graag meer liefde en licht in de wereld brengen. Want ik denk dat dat hard nodig is. En het geeft mij heel veel plezier om dit te kunnen doen. Het thema voor vandaag gaat over in je kracht staan. Zijn wie je bent. En om dit in te leiden heb ik het prachtige citaat van Marianne Williamson gevonden om je licht te laten schijnen. Waarschijnlijk is dit al heel bekend, dit citaat, bij velen van jullie. Maar de bekendheid doet niet minder aan de betekenis die erachter zit. Onze diepste angst is niet dat we ontoereikend zijn. Onze diepste angst is dat we oneindig machtig zijn. Het is ons licht, niet onze duisternis, waar we het allerbangst voor zijn. We vragen ons af, wie ben ik? Dat ik briljant, buitengewoon aantrekkelijk, getalenteerd en geweldig zou zijn. Maar waarom eigenlijk niet? Je bent toch een kind van God. Je moet je niet kleiner voordoen dan je bent, opdat de mensen om je heen zich vooral niet onzeker zouden gaan voelen. We zijn geboren om de luister van God uit te dragen die in ons woont. Niet slechts in enkele van ons, maar in ons allemaal. Als wij ons licht laten schijnen, geven anderen onbewust toestemming om dat ook te doen. Als wij bevrijd zijn van onze eigen angst, bevrijdt onze aanwezigheid automatisch anderen. Ik vind dit een heel mooi gedicht van Marianne Williamson, omdat het precies beschrijft wat wij als mensen doen om ons licht niet te laten schijnen. We zijn juist bang om in onze grootsheid te staan, om ons licht te laten zien. Omdat we denken dat we klein en nietig zijn en dat wij niets te bieden hebben. Maar iedereen heeft een licht in zich dat gewoon wacht om naar buiten te treden. En dat licht mag naar buiten treden door de erkenning daarvan. Het thema vandaag gaat over zijn wie je bent. En om te zijn wie je bent, is het belangrijk dat je erkent hoe groot jij bent. Dat jij een groot licht bent. Dat jij absoluut iets hebt te bieden voor deze wereld. We zijn allemaal geboren met een gave, met een talent. Met iets om deze wereld mooier te maken. En het geheim, dat zit in jouw hart. Maar om te zijn wie je bent, is het nodig dat je in je kracht staat. En nu is de tijd om dat te doen. Want we hebben heel veel opgeruimd. Afgelopen jaar was geen makkelijk jaar. In ieder geval niet voor mij. En ik denk ook voor velen van jullie. Want ik hoorde dat veel mensen ziek waren. Een heleboel de uitdagingen op hun pad gekregen hebben. En ook patronen hebben moeten loslaten en oude dingen. En dat hoorde allemaal bij het opruimingsproces. Het was een 9 jaar. En dit jaar is het een 1 jaar. En dat betekent dat we de vruchten mogen plukken van ons harde werk. Dat we nu eindelijk mogen staan voor wie we zijn. En zeggen, ja, dit ben ik. Dit wil ik. En ik ga ervoor. Dit jaar is een 1 jaar. Dus dat betekent dat we dit jaar echt kunnen manifesteren. En waarom kunnen we dat nu doen? Omdat we ruimte gemaakt hebben voor ons authentieke ik. Vorig jaar hebben we allemaal puin geruimd voor dingen die ons authentieke ik aan het bedekken waren. En dit jaar mogen we gaan stralen. Nou,
Dat is toch goed nieuws? Ik word er helemaal blij van. En ik hoop dat jullie dat ook worden. Maar om te kunnen stralen is het belangrijk dat je trouw aan jezelf blijft. Dat je diep van binnen voelt, ik wil deze weg op. Omdat je hart je dat influistert. En dat je diep van binnen voelt, dit klopt. Betekent ook dat anderen je van die weg willen brengen. Maar dat jij tegen jezelf zegt, nee, dit is mijn weg. Dit is mijn waarheid. Dit klopt voor mij. Hoe meer jij jouw eigen waarheid bekrachtigt, hoe meer jij jouw innerlijke autoriteit bekrachtigt. En dat is nodig. We hebben het niet meer nodig om toestemming te krijgen van buitenaf. Of goedkeuring om te zijn wie we zijn. Want we zijn groots. We zijn liefdevol. We zijn liefde eigenlijk. En we mogen dat nu gewoon in de wereld zetten. En dat is heel fijn en heel nodig. Want er heerst heel veel angst en onrust op dit moment. Deze angst maakt mensen negatief. En verbergt het licht. En hoe meer mensen in hun kracht staan en gaan luisteren naar hun hart, hoe meer wij licht verspreiden allemaal. En hoe meer wij de trilling van onze planeet verhogen en meer liefde in de wereld brengen. En is dat niet fijn om te doen? Om je hart te volgen en dingen te doen waarvan je blij wordt. Dus lief mens, ga eens even naar binnen en vraag jezelf af, wat is mijn diepste verlangen? Wat wil ik echt? Wat wil ik in de wereld zetten? Wat wil ik verwezenlijken? En handel daarna. Deze woorden, deze verlangens, die komen vanuit jouw hart. En het is echt tijd dat je daarna gaat luisteren. En nu kun je daar ook naar gaan luisteren. Omdat je alles bedekt, alles wat jouw hart bedekt heeft, heb je kunnen loslaten. Goed, het is nog een proces dat doorgaat. Want we zijn niet allemaal verlicht. Maar we zijn wel al een heel stuk onderweg. Terug naar de liefde in ons. Dus ik vraag jou om dingen te gaan doen die jou blij maken. Die jouw hart openen. En zo aandacht te richten op licht en liefde. In plaats van angst en onrust. Want hoe meer jij je richt op licht en liefde, hoe meer vrede jij in jezelf vindt. En als jij vrede in jezelf vindt, dan straal je dat ook uit naar je medemens. En dan word jij zo een voorbeeld voor jouw medemens. En kun je hem ook weer in liefde aanraken. En zo gaat het proces door. Staan voor wie je bent vraagt moed. Dat je tegen de wereld, maar vooral tegen jezelf zegt, ik mag er zijn. En ja, jij mag er zijn, zoals iedereen er mag zijn. En je mag er zijn helemaal zoals je bent. Want je bent helemaal goed zoals je bent. En geef dat aan jezelf. En zeg het tegen jezelf. En je zult zien dat de wonderen op je pad zullen verschijnen. Ik hoop dat je het leuk vond om naar deze wegwijzer van het hart te kijken. Er komen nog meer. En voor nu vraag ik je niet te vergeten. Zelfliefde is de ultieme wegwijzer van het hart. Heb een fijne dag en tot de volgende keer. Dag!